Wat vinden jullie er eigenlijk van dat het mediabeleid meer richten wordt op de streekomroep? Nou, dat is denk ik een goede zaak. Dat je in Den Haag net alleen maar praat wordt over de nationale publieke omroep. Maar dat ze hier ook weten dat we regionale, maar ook lokale omroepen hebben. Ja, en in het regeerakkoord werd er gewoon een opdracht van de minister doen om naar die lokale omroepen te zien, die streekomroepen worden, maar die heel vaak heel verschillend financierd worden, waardoor de kwaliteit wel onder druk staat. Maar dan zitten jullie in de Kamer en ja, het wordt vaak lang, hè? Want ja, de streekomroepen die staan ze wat op omvallen, want ze hebben zoveel let van geld. Hoe denken jullie dat nou voor elkaar te krijgen? Nou, dat wordt wel een lastige zaak, want de verschillen tussen de omroepen die zijn heel groot. Als de omroepen die worden rijkelijk financierd door hun gemeenten, die lezen een hele soort extra geld in. Dus die doen het best wel heel goed. En je hebt omroepen die gaat kwalijk wat geld hebben of heel dol net. En dat laatste is echt wel heel apart, want het riekt jou gewoon om gemeenten geld om hun lokale omroep te jan. Maar ja, lokale omroepen hebben ik minder advertentieinkomsten, krijg je het echt steeds lastiger. Maar in het regeerakkoord zit geen extra geld. Dus het zal echt nog wel een puzzel wezen om te zien van hoe we die financiering van die lokale omroepen beter krijgen. Wat denken jullie concreet aan nou aan te doen in de komende jaren om die lokale omroep of de streekomroep zo vol mogelijk geld te krijgen? Nou, dat hing het in eerste instantie van de gemeenten na. Dus wat we in ieder geval regelen kennen is dat de gemeenten financieel wat roemer komen te zitten. Dan moet ze altijd zelf kiezen voor de lokale omroep. Maar ik vind dat de lokale omroep lid maakt. Wie ben belangrijk? Investeren in u, zoals in je. En het tweede is dat ik de minister achter de broek zit om ervoor te zorgen dat die verschillen tussen de gemeenten liet worden. Want ik ken net weten wie of de gemeente al het geld wat ze krijgen aan je moermeidje. Maar ik weet omroepen die helemaal niks krijgen of een soort. En ik vind het eigenlijk wel nieuwsgierig van, moet het misschien net landelijk verdeeld worden. Zodat je net meer afhankelijk bent van de gemeente. En als dat gebeurt, dan kunnen we zien hoe dat met het extra geld komt. En ik vind het wel belangrijk dat we in onze lokale omroepen investeren. Natuurlijk, want ja, in het CDA-programma daar staat natuurlijk ook iets in over de belutsenis van de inwoners, van onderop. En de krimp, vooral in de gebieden daar in Noord-Eerst-Friesland. Je weet er alles van, als op Rugte-Fries. Hoe staan jullie daar eigenlijk in? Wat heel belangrijk is als er een college of een gemeente hier zit, dat er echt een journalist van de lokale omroep zit te kennen om ze eens even kritisch te volgen. Dat ga ik als wethouder in Friesland ook meemaken en daar wil je alleen maar beter van. Aan de andere kant wil je toch natuurlijk ook wat zien kennen van je eigen omjouwing. Dat komt lang altijd net bij de omroep of bij de NPO landelijk in beeld. Ja, heel soort mensen ben wel geïnteresseerd. Dus die denken dan zet ik de radio op mijn lokale omroep of zet ik de televisie aan. Dus het belang wordt steeds groter. Maar krijg ze als de landelijke omroep en de regionale omroep wordt het financieel heel kwetsbaar. En we vinden eigenlijk dat de minister daar wat meer vaasje achter zetten moet om dat gewoon wel goed te krijgen. Ik zal in ieder geval de minister eigenlijk vragen van, ik ga net zo volle zin in dat onderzoek naar de lokale omroepen, dat heel lang wordt. Dat gebeurt je wel eens in dit huis. Dan ga je een tassissing en dan gaat er jaren en jaren doorheen. Ja, daar hou ik net zo van. Dus we gaan afpraten om wat het te gebeuren. Dus daar zit ik hem op bevragen. Ja, en verder vraag ik een soort naar de positie van de regionale omroepen. En vooral ook hoe je lokale en regionale omroep mijn van de Geerburgje laten kennen. Want dan kennen er misschien ook meer dan nou op dit stuit kennen. Dus dat zullen mijn punten wijzen, even los van de hele grote vraag of de landelijke publieke omroep extra geld had, want die had echt te krijgen met minder reclame op televisie en minder inkomsten. Ja, dat wordt uiteindelijk toch heel lastig om dan de kwaliteit omhoog te houden. Zou het echt wichtig wijzen om een pilot in het leven te roepen? Nou, het leuke is dat dit kabinet extra geld vrijmaakt om de journalistiek in de regio en lokaal te verstevigen. Dat is 4 miljoen euro. Dat liep het net een soort, 4 miljoen. Maar als je weet hoeveel en hoe weinig geld er nou heen gaat, dan is dat een hele slag. En ik zal de minister erop bevragen, hoe kan jou nou zwaar dat het direct te landen komt? Want er binnen hele mooie geerburgingen gebouwd tussen regionale omroepen en bijvoorbeeld journalistieke opleidings. Maar die is je lang oeral nog net. Dus ik wil de minister wel echt vragen, zwaar je nou dat er inderdaad van dat soort pilots komen, die op een andere manier dan alleen nog maar mij geld, gewoon zwaar je dat de kwaliteit gewoon goed bloot en dat je bijvoorbeeld een hele soort vrijwilligers goed onsturen kennen, want ik daar gaan een hele soort lokale omroepen wel verlet van. Verrassend dichtbij. RTV